mensen. Ik ben Emil Stoffers. En ik ben een Björkje. In deze serie ga ik dwars door Friesland om verschillende boeren te helpen. Om zo te leren wat een boer nou eens doet. Dit is Björkje voor beginners. Heel. Hoi, meid! Goeiedag, mensen. We zijn hier op een melkveehouderij. Daar zijn we natuurlijk al eens eerder geweest. En dat verrond natuurlijk helemaal vlekkeloos. Maar ik wil ook wel eens een keer bij een biologische boer zijn. En daarom ben we hier in Dijnem, bij de familie Sondel. Nee, andersom. En daarom ben we hier in Sondel, bij de familie Dijnem. Ik ga praten met Welmoed, want zij had de prijs won van de meest dwaarzame jonge boer van Friesland. Goedemorgen. Ah, goedemorgen. Mooi dat je er bent. Ja, Mooi. du bent wat een geitenwolle zakkertype, Agnes. Ja, dat is het wel, ja. Dat zei hè? Nee? Wij doen het wel op een andere manier, maar zoals juist, ik heb orenzakken. Ja, je hebt sportzakken. Ja, daarom. Nou, dat is wel een taboe uit de wereld. Ja, dan, daarom hebben we weer opgelost, toch? hè? Wat geven we nou aan? We gaan naar de beesten, we zullen het erin verzetten. Nou, waar die trekker? We stappen op fiets. Op een fiets? Ja, Nou, dat is echt ecologisch, dynamisch, Pas bij de organisch. sportzakken, hè? Een beetje duurzaam. Zo. Van waar die fiets was, jongen? Uit de pier? Ja, ik ken een krak bij. Nou, pak ik die in het nekvel en dan richt ik die man naar de Oh beesten. ja, krak is vroeger. Wie je naar de kei, moet die matten verwijderd worden. En daar had Welmoed haar eigen systeem van. Als er wel waarom had, dan mag ik iets indrukken. Dan met dat lultje, als ik denk. Het lultje? Ja, met dat lultje. Mag ik nog een lultje zetten. En wat lultje zitten. En dan een hele keusje. Ja. Hè? Hoppatee. Nou, we treden ook maar een peermeter verzetten, hè? Hoe vaak moet je hem dat doen op een dag? Bij de melk rijden we het 4 keer per dag. 4 keer per dag? Ja. Als dat door is, dan krijg je gewoon dat de gas, de kei vreet het gas heel mooi skiën op, zeg maar. Zodat de hergroei weer optimaal wordt de volgende keer. Maar datzelfde kun je nog een keer. Lijkt je wel heel erg bezig naar wat we daar in het veld hier. Ja, dat klopt. Dit zijn sluisbeesten. En die worden ongeveer 2 uur en dan slachten we ze. En Ja. dan verkepen wij ze thuis zo'n huis, verkepen wij dat vlees. En deze beesten niet alleen maar gas. Oh, en die krijgen helemaal geen krachtvoer of Nee, zo? geen krachtvoer, geen graan, geen moois, helemaal niks. Dat doen we dus eigenlijk voor de zoons van de beesten. De zoons van de ierden. Nou, wat wij overal dus graan en dus soja, dus palmolie wij halen moeten. Daar wordt het ierden net beter van. Dat gas wat je groeit, dat valt me op. Dat is, het is net alleen maar gas, er zit van alles Ja. doorheen. Zit ook wat groenten erin? Had het ook invloed op de molken? Je krijgt wel volle zonder molken. Dus eigenlijk best volle beter voeden. Mooi. De molken die wij produceren, dan de molken die oren. Die molk had hogere waardes. Ja, klopt. Zo. Nou, wat is hier de bedoeling van? Nou, we mooien nog naar de hoen. En bij de kiepen binnen, die moeten erin furren worden. Dus die mooien wat slachtafval van hun eigen beesten, mooi die hecht. Ja, lekker net jong. Heerlijk. Dit is dus een bijproduct van het vee wat je in slasje let. Ja, klopt. Ja. Dus ik heb niks verleen. Nee, klopt. Alles zit in een kringloop. Sugar eens even. Jongen. Die kon wel honger hebben. Ja, die had het zin in. Wat een mooi beest, man. Wat ben het voor... Ik ben een Pyreneese berghoen. Hoe komen die hier heel nog verzeild? Ja, nou, ik ben in Australië geweest en daar hebben ze zulke honden bij de keeper om ze te beschermen. En toen hebben we het zelf ook geprobeerd, maar die honden erbij en dat werkt fantastisch. Weet je we ze dan beschermen? Nou, eigenlijk zijn roofvoerders. Er is heel veel luchtmacht, zeg maar. En er zijn heel veel vossen en dassen die sterke hoeven naar het bos, naar het natuurgebied. Ja. En daar is ook gewoon heel veel dreiging. Die pakken ze de keeper en dan ben we ze kwijt. Deze hamer die gooi ik hier in ja, en dan zit speel in voor de keeper. Oh, dat gaat op die manier. Oh. Ja, zo minder als de kippen bij, hè? Zo. Dus je hebt hier kei en hen.
Ja, klopt. En waarom ga je hem dat allebei? Nou, die hinden die hebben we eigenlijk om de stront van de kei te verspreiden. Zo in de stront zitten heel veel insecten. Nou, wiermkes en tarren en mooits en van alles zit daarin. En die kiepen hem gek op eiwitten. Ze helpen de pikken, die helpen je om de stront te verspreiden. Ze helpen de honden weer om de pikken te beschermen. Alsjeblieft, Want dan zou het iedereen in zijn Ja, functie mooi, hebben. toch? Dat is Ja. toch schitterend. Ja. Zit je nog aan in? Auw, rotbeest. Oh, dit is agressief. Auw! Idioot. Ja, hoi. Zo, hoeveel hebben we er nou uit halen ongeveer? Nou, ik heb hier 20. Ik heb 36. Nou, als je, dat was zo uit er al in. Ik heb meer. Hebben we maar weer. Wat moeten we nou zijn bij Dijna? We staan nog even een yoghurtmaaitje. En dat doe je net met mij, dat doe je nog maar met mij. En du bent net van het yoghurtmeidje. Nee, net zo. Nee. Dan mogen we dat maar zeggen. Mijn handen die binnen wat te smarig voor, hè? God, ja, dat ben echt te werken. Maar dat van mij zijn. Een keer een handjes, hè? Wat ben ik nou zuurtje? Ja, gitaarhandjes. Hey, Goeie. goedemorgen. Goedemorgen. Nou, kom verder. Ja, mag ik erin? Echt wel horen kunnen hoor. Ja, hier zit trouwens gewoon. Mag ik die horen? Ja, graag. Wat een mooie blitse instappertjes met dit. Yoghurtmeikjes. Goeiedag. Joke. Joke. Dus Jo bent de mem. Ja, de mem. Ja, de mem van Welmoed. Wat heb je niet een pisje nou? Ja, nou dat dacht ik toen die omging. Ik zei, oké. Hey Emiel, Ja. dit is dus rauwe malken, hè? Van het komt zo uit de kool, komt het in de filter, komt het hierin. Zwierte malken, zo heet dat. We hebben er een cultuur in die. En die bacterie, zo moet ik het zeggen, die bacterie zet zwierte malken om nooit zoere malken. En die zoere molken moest even uitlekken laten. En dan krijg je yoghurt. En die moet ik even proeven voor zelfs. Nou, Emiel, kom verder, jong. Oh. Maar je mag hier een hele winkel, joh. Jong, we hebben hier een mooi Lieds winkeltje. En is dat nou een groot gedeelte van de omzet? We draaien 30.000 euro omzet in het jaar. Dat is nog behoorlijk wat. Ja, consumenten en producenten gaan steeds bewuster produceren en eten. En ja, Dus dan dit is hele bewuste yoghurt wat we hier bewust, maar ik vang die op als er wat gebeurt. Nou, dat smaakt het poer best. En de proesten erom, hè? Puur natuur. Ja, en de leefde net via het. Nee, de de leefde- van u die erin zit. Ik viel de leefde naar binnen stroom. Ja, jong, ja. Nou wel, moed, wat zijn we nou met deze Easter en Loek Belig? We staan hier even het streamerskooitje. Dat droegen we een paar keer. En dan kan je Winderdijk en dan kan je erop lezen. En die kennen dan mooi in skieten. En dan krijg je rode dong. Ja, daar hebben we geen kunstmes meer nodig. Nee, klopt. Nee. Dus de wiermens en de orenboeien blijven niet al je voor ons voorkoor krijgt. Nou, dat hebben we al erg hartstikke mooi regelen. Ja, dacht ik. Ja, natuur, hè? Doe me handig. Nee, dat is het waar, denk ik. Dat is leuk, hoor. Oh, ja. Hij is hier een glas. Dat was mooi lekker trouwen, hè? Oh, zeggen we dan. ja, tuurlijk. Heerlijk. En jermoeren, hè? Pure jermoeren. Ja, dat is het leven van een biologische boer natuurlijk. Hè? Eén keer in het jaar en Ja. nee overal. Oh.
Deze kaai, hoeveel molken jou die ongeveer in het jaar? Dus dan kan je hier 5400 liter. En hoeveel is dat bij een gangbare boer? Die heeft ongeveer 2000 liter verkoop per jaar. Dat is bijna 2 keer zoveel. Ja, klopt. Ja. Maar hoe maakt je hem erin staan? Nou, toen het dus kostbaar is heel leeg loopt. En we krijgen eigenlijk ook meer voor de molken. Nou, een gangbare boer die krijgt 30 cent ongeveer. En wij krijgen 54 cent per liter molken. Maar waarom doen het alle boeren dit dan? Ja, het zit met bij die pasje, hè, biologisch, nou, ga je er wel sokken en de kerst weer aan met voeden. Maar wij vinden het zelf dat het wel ken. Nou, wij zorgen hoe goed het gaat en dat wij steeds meer deel verzinnen en steeds meer gas van ons land heel je kennen, ondanks dat we geen kunstmest drukken. Dus voor ons werkt het systeem fantastisch. Nou wel, moeder. Of is toen minder wat een geiten willen zakken typen? Nee. Voor zo u ga je er wel een zakken typen? Nee, geen moment. Nee, dan? Ik ben gewoon een heel normale mens. Ja, nou. Dit was onze laatste uitsturing. Tegen dank voor al je reacties en likes. Alle afleveringen kist wij weer rondje via omroepfriesland.nl of YouTube. Het beste.